Voordat de band aan het werk gaan, hadden ze les en instructie gewoon. Ze weten dus wat ze het verdoggen. Ik vind het wel een goed idee, ja. En waarom? Nou, dat weet ik niet. Maar dat is dus net het hele verhaal. Muziek werkt het beter om de band te inspireren. Ja, ja. Als je goed bent voor de bomen in de buurt, krijg je van die bomen elke dag iets terug. Wat de band misschien net goed weten is dat ze op het enige water libje, maar Else singles. Dan wordt er terug een groot aantal instanties en looneigeners met elkaar oparbeiden om dat loonskip weer in oude glorie te herstellen. Want die singles zijn nog altijd nodig. Want ze jou een heel soort bescherming, ze jou een heel soort leiden. Want waar je haast altijd uit je zemt, zeggen we dan wel eens, het waait hier altijd stevig. Dus die Else singles hebben een heel soort leiden, die bereiken de wien mooi. Maar die jou ook een heel soort van vogels, vleermuizen, vlinders en waar ik moesten enzovoort. Een heel soort bescherming, dus die heb ik een natuurwaarde. Dus wat dat betreft heeft die een hele grote meerwaarde voor het eiland. In de toeristische sector weet ze goed waarom wat die singles blijven moeten. Voor mijn bedrijf voor de wind. We hebben een camping en de tenten moeten toch beschermd worden tegen de wind. Dus vandaar dat wij voor de Else single gaan. Snel groeiende boom. Hier aan de eerste kant van Skilge krijgen heel soort BM nou de kans om dat te bewijzen.